Maar liefst 23 dagen had het in juli rijnd. Maar dat weer houdt vakantiegangers net van haar een trip naar de camping. De trokte giet maar terug. En alle campingplakken binnen zo goed als bezet. Mensen blijven heel enthousiast. Tuurlijk hebben ze het liefst mooi weer. Dat wil iedereen die gaat kamperen. Maar ik noemde ze hier de echte diehards. Omdat ze gewoon zoiets hadden van... Hey, als je ziet die hittegolf in het buitenland, nou, dat moet je ook niet willen. Hier is zoveel te doen. En dus mensen zeiden, dan fietsen we maar wat minder. We pakken de auto. Maar ik had hier ook echten ertussen die zeiden... Poncho's, regenpak in de fietstas en wij gaan gewoon. We gaan altijd, ook al is het slecht weer. Altijd. Ja, maar binnen zitten kan je thuis ook doen. Ja, maar hier is het gezellig op de camping. Maar als je thuis bent, dan ga je andere dingen doen. Zit je binnen, ga je naar de schuur in. Ik reken naar mezelf, ga ik de schuur in of ga andere dingen doen. En hier moet ik mij vertroeven. En vervelen, daar doggen de vakantiegangers net aan. Zit ik lekker in de voortent met een puzzelboekje of een leesboek. En hij blijft vissen met zijn regenpak aan. Dus ik amuseer me wel. We hebben een auto bij ons, dan gaan we bezichtigen. Nou, en dan gaan we hier weer naartoe. Nou, en als het droog is, gaan we een beetje zitten vissen. Dus we hebben het, perfect hier. Net steende dat meesken haar in de Rijn ek vermijdje, rennen de reserveringen op, nood het mooie water aankomt. Ik merkte wel, de spontane kampeerders, dat die nu wel beginnen te bellen en te mailen. Maar dit was eigenlijk al op voorhand natuurlijk gereserveerd. Maar ik merk wel, en ook voor de bootverhuur en dat soort dingen, dat heeft natuurlijk ook op zijn kont gelegen. Maar dat hoop ik dat dat straks weer een beetje beter wordt. Dat is voor onszelf natuurlijk ook wat leuker.